beginnen? Start. Liefste Peter, de gewone mensen vond ik wat flauw. Daarom deed ik een beroep op de koe en de pauw. Ze hebben wensen voor groot en klein, net zoals het lieve knuffelkonijn. Eerst is er die dikke koe. Die wens ik een kleurrijk jaartje toe. Niet te veel van zwart, grijs, wit, maar een jaar vol vrolijkheid en pit. Het lieve, zachte knuffelkonijn wil dat ze allemaal vrienden zijn. Zorg goed voor elkaar bij een lach en een traan. Een kleine moeite, het is zo gedaan. En ook de pauw heeft wensen klaar. Hij wenst je zoveel trots voor jezelf en voor elkaar. Laat het maar zien wat je goed kan, daar wordt iedereen gelukkig van. En zo krijgt 2022 een beestig begin. Laat het nieuwe jaar maar komen, we vliegen erin. Je kapoen Elena Geel, 1 januari 2022. Wow. Oh.